Zeg Annemiek van Vleuten, het lijkt erop dat jij deze dagen eigenlijk alleen maar moeite hebt met het lospeuteren van een sticker, of niet? Ja, ik voel me gewoon heel goed. Dus vandaag ook eigenlijk geen moment in problemen geweest. Ook een hele goede ploeg hier omheen die me eigenlijk tot aan de plaatselijke rondes gewoon de hele koers onder controle hadden, altijd van voren. Dus dat scheelt ook wel veel. Alleen kan het niet, want ze maken me natuurlijk wel lastig. Maar het is wel wat makkelijker geworden om het morgen de boel te controleren, want het was gewoon goede zaken gedaan vandaag. Waar lette je vooral op vandaag, behalve Ellen van Dijk? Op Bos. Ik dacht, die is een thuiswedstrijd, die willen hier een etappe winnen. En ja, die gaat me wel lastig maken. Die hadden nog 3 kort in het klassement samen met Chantal, Amy en Anna. Dus die konden met z'n drieën wel spelen. Maar aan de andere kant, als je je ploeg van voren hebt, dan wij waren het onder controle. Ik vond het wel lang duren dat ze kwamen. Dus ik dacht, Orica Scott met Annemiek van Vleuten, die hebben het zo wel makkelijk. Ja, ze hebben het ons niet al te moeilijk gemaakt, maar misschien ook wel als je ontmoedigt de concurrentie ook wel. Als je de hele tijd van voren zit, dat je weet van ja, die zit de hele tijd op het wiel. Het werd wel echt wel geprobeerd, maar ja, als je gewoon hier van voren laat zien, dan ontmoedig je ook echt de concurrentie om aan te vallen. Anna van der Breggen ging dan in die finale. Kon je er echt heel makkelijk zo vanuit de grote groep naartoe rijden? Ik had zelf al eerst even de benen getest met de groep naartoe gereden op het eerste klimmetje van de 3 klimmetjes in de ronde. Even de oversteek gemaakt naar Chantal Blaak, naar die kopgroep. Nou, dat was toen bij. Daarna in tweede instantie inderdaad ging Anna, ik zag Anna al naar achteren gaan. Nee, makkelijk gaat het natuurlijk nooit, want als Anna een oversteek maakt gaat het bij Anna ook niet makkelijk. Maar aan de andere kant, ja, nooit in paniek, ik kon er gewoon makkelijk heen rijden. Ik zat al voor de top bij haar weer in het wiel. Alleen toen wilde ze niet met me verder rijden, dus ja, toen viel het stil. Alleen toen ging ik weer op de kamer en nam Anna over en ik kon als enige met haar mee. Maar dat ik als enige wat de oversteek kon maken naar Anna op het Vijfde Bos, denk ik dat ja, een goed teken is voor mijn benen. Vroeger op schoolreisje dan zongen we het liedje We zijn er bijna, maar nog niet helemaal. Ja, dat is nu ook een beetje van toepassing. Ja, maar het is geen moment om achterover te gaan leunen nu. Nee, het is 150 kilometer focus en dat is misschien voor mensen die niet koersen lastig uit te leggen. Maar ja, je kan geen moment je focus verliezen, want elk moment kan er iets gebeuren in de koers. Dus morgen vanaf kilometer 0 zijn 150 kilometer, morgen vol focus nog te gaan voor mij.